Er lijkt het maar geen eind aan te komen. Ook in januari van het najaar ben de huizenprijzen weer omheen gegaan. In Nederland gemiddeld 11,5% hoger als januari 2024 en 1,6% hoger als in december 2024. Toch blikken het cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek en het Kadaster. Het Centraal Bureau komt ik maar cijfers van Friesland en dan toch blikken dat een soort Friese gemeente ik nog dwanden binnen mijn inhaalslag. In Smellingenloon, Noord-Friesland, Zuidwest-Friesland en Achtkarspelen worden de huizen nou vlug duurder. Dat roept de vraag op hoeveel hoger kan die prijzen nog worden in Friesland. Maar ook, hoe kan het dat die huizen nog duurder worden? En is er nou echt neer om te dwan? Daarvoor bel ik maar twee zaakkundigen. Wethouder Jelle Soetendaal van het Jereveen had de woningbouw in portefeuille. En die eigen woningexpert Theo Vos online. Daar maar te beginnen. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoe kan het dat die prijzen hier in Friesland nog weer meer omheen gaan? Wat is jouw analyse? Nou, ik denk dat de analyse vrij... De oplossing is vrij simpel. Alleen om daar te komen, dat is vrij ingewikkeld. Want mijn inziens is het zo dat de ben gewoon te volle zieken voor te weinig wenningen. En dus maar er wenningen bij? Er zullen wenningen bij, man. Ja, hoor, stoppen is dit net. En hoe kan het nou naar jouw optiek dat er maar net van komt? Nou ja, het is natuurlijk... we hebben al heel lang natuurlijk naar elkaar zitten zien. En het is best wel lastig geweest om woningbouw te stimuleren. En we hier dit eigenlijk al net station omkomen. Er zijn natuurlijk heel wat mensen de oren die hier bijkwamen. Wat de ingewikkeldheid van te kwad alleen maar grutter maken. Dus alleen de kinderen, ik had het idee dat er nou echt wel goede initiatieven genomen worden om de bouw vol te stimuleren. Alleen dat zit ik het van hier op oren daar. Dus we zullen echt wel even met dit probleem zitten in mijn beleving. Ja, dat is net wat we jaren willen, maar wethouder Jelle Soetendaal van het Jereveen is ook aan de lijn. Goedemiddag. Goedemiddag. Wat is jouw analyse? Waarom slaagt het maar net om bij te bouwen? Ja, wij moeten inderdaad omschakelen. Wat kijk je even zijn worden. We binnen jarenlang gaande geweest om in Friesland rekening te houden met krimp. En eigenlijk pas sinds een periode zeggen wij van ja, die krimp die komt er net. Wij moeten juist bijbouwen omdat er extra vraag is naar wenningen. Ja, en als je dat goed bedenkt is net zo dat dan morgen die huizen bouwen om het hier los is. Dat het diert nodig. Ja, en kun je eens een paar oorzaak nemen van wat dat dan op vast zit? Nou, bijvoorbeeld gemeenten of projectontwikkelaars met de groenpositie hebben. Dus we met de groenverwerven kennen. Vervolgens met die groen aan alle jaren voorwaarden voldaan Sint-Wurg. Met landschappelijk inpasbaar werden. Met qua overstroming of verzakkingen voldaan. Met stroomwijzen, dat Sint-Wurg ik steeds vaker aan knippenpunt. Met bereikbaar wezen, met verzendingen komen. Dus al dat soort dingen vreeg je dat gemeenten en orenpartijen dat voorbereiden moeten. En dat kost in de regel een soort tijd. Dat proberen we wel met elkaar steeds sneller te doen. Maar bij een nieuwe uitbreiding weer zeg maar een jaar of 4, 5 zo verder. En de ambitie van het Jereveen is de komende 4 jaar 2000 wenningen erbij. Dat is, als ik het vlug uitreken, niet 400 per jaar. Maar je zit er nou op 300, dat is dus nog net genoeg. Nee, dat klopt. Vorig jaar hebben wij 300 nieuwe wenningen opleveren, zeg maar. Of ja, dat doen we net zelf, maar in onze gemeente ben die opleveren. Dat is echt wel een record voor ons voor de laatste jaren. Maar het moet nog meer als wij op die 2000 uitkomen willen in 2030. Ja, en wat is eigenlijk het perspectief, Theo Vos? Als er nou, dat liep het maar zo terug te gaan, te min nijbouwwenningen. Gaat het nog verder omheen? Ja, ik verwacht je absoluut dat de prijzen nog verder omheen gaan. Dat had er ook wel mee te maken. De rente is ik heb ietsje zakken. En de verwachting is dat de rente in 2024 zelfs nog wat verder naar beneden gaat. Dus daardoor kunnen de meesten meer lenen. En die krapte zal bloeien. Dus het ziekje naar je wenning, ja, dat zal gewoon voor iedereen zal wat lastig bloeien. En ja, doordat er zoveel kapers op een kust binnen, droegt dat gewoon de prijzen ermee. Ja, maar in de Friese Marren is de gemiddelde taxatieprijs nou al boven de 400.000 euro. In het noorden is het nog wat lager in. Dan gaat het om iets van, ergens krijgt boven de 3 ton, laat me zeggen. In de Ronestad is 600.000 euro al net meer ongewoon. Waar gaan we heen? Wat is de max?
Ja, dat koen mij dat ik beslissen. En je kent nooit alle variabelen in de wereld kun je precies voorspellen. En hoe dat precies gaat erin. In Nederland is het op dit moment wel zo dat de verwachting is dat we al bijna richting de 1 miljoen gaan voor een gemiddelde wenning. Nou, gelukkig is dat in Friesland nog net zo. Dus eigenlijk, maar ik dan ik wel eens gekscherend is van, ja, eigenlijk is die in Friesland, valt het nog mee. Nou probeer ik dat maar zo'n mensen nu te lezen die op ziek binnen naar je wenning. Dat is ik natuurlijk te lezen. Alleen ja, wij hopen dat er wenningen bij komen. Maar zal, denk ik. Want het zal de markt wat meer normaliseren. Ja. Wethouder Jelle Soetendaal, Joost, ik verder vooruit, na 2030, want je bent dus nou op stoom om 400 wenten per jaar op te leveren. Wat is nou eigenlijk de verwachting? Wordt het dan beter daarna? Nou, we hebben zeker de 10 jaar daarna nog een grote behoefte aan extra wenningen in Friesland. Tot 2040 zullen wij dat aantal inwoners nog toeneemt. Maar daarna zul je wel weer een daling komen. Dat komt omdat er een grote groep mensen is die nou zo tussen de 50 en de 70 jaar is. De babyboom generatie. En die is in die tijd verliet die weer, zullen we maar zeggen. Dus we moeten ik wel bouwen bloeien, maar ondertussen ik flexibiliteit erin bouwen om na 2040 weer op te vangen dat er weer minder vraag naar wenningen is. Ja, want dan hebben we Hoezenoer. Nou ja, dit is wel heel veel vooruit plannen, dus we houden rekening mee. Daarom zeg ik, we moeten flexibiliteit hebben. Ik weet inmiddels ik doe het al een tiertje dat van alle prognoses die ik steeds zien heb, ze steeds net uitkomen binnen. Dus we moeten dus ergens op richten. Maar we richten dus vooral op de komende 4 jaar om daarvoor zo volle mogelijk wenningen te voegen voor de mensen die nou echt een wenning nodig hebben. Dank u wel, beide, voor de analyse. Wethouder Jelle Soetendaal van het JRVN en uw eigen wenningmerk-expert Theo Vos. Dadelijk